Het wordt morgen kouder, echt kouder. Dat begint uiteindelijk joen en vannacht al. Wel, joen en vannacht laat ik daar direct maar mee beginnen. We hebben dan bewolking, eerst nog rein, later al een paar buien en opklarings. De temperatuur zakt vannacht naar 1 of 2 graden. En de wind die draait naar het noordwesten, zal hem even deljan, maar later vannacht weer onheil en vrij krachtig of krachtig. Dat geldt voor het kustgebied. En morgen hoe dan? Ja, de zin is erbij, dat is positief. Maar ik een aantal winterse buien. En staan er gewoon meer en meer met de kans op sneeuw. De boppeloft wordt koud en het wordt kouder ondergroen. Want de temperatuur luidt zo om bij de 4 graden heen. De wind doet stevig waaien uit het noordwesten waait. Krachtig rond hut, nou steeds maar krachtig in het kust- en watergebied. En dan terug naar de nacht van Sneun op Manje, jouwt lichte frost. -2, -3 graden opplakken. En mijn sneeuwbuiken kan zelfs nog wit worden en natuurlijk kans op gladens. En dan fruitje naar een Manje met droog waar, zinnen, bewolking, ja, en een temperatuur om bij de 4 graden heen. Op Tieze een temperatuur om bij de 6 graden heen. En dan zou het wel eens zo wezen dat we letter op het uit toch wat rein of lichte rein krijgen. En als ik het toe rein heb, dan moeten we naar wijzen. Dan ruimt het stevig betiden, maar een temperatuur om bij de 7 graden heen. En ik ga juist trots zijn, naar wijzen een oprinnende temperatuur. Misschien eintakken we wel de dubbele cijfers. We met een manje, maar weer even in het waarsje.